Ekran! Ekranen geef niet op, als warende waar. Ekran! En ik lood die aan met ons touwteranen. Hier wil we een gouden tijd hebben en daarbij God kennenleren. Welkom, mijn lieve vriend. Welkom tot het programma Ekran. Dankzij dat u van die radio aanhast. Of wanneer u op YouTube is, zo dan heb ik ook een schöne tijd met ons. Met mij heb ik hier van Johan Klose. Welkom. Dankzij. Zie, we zijn hier bij mijn mama en papa in een spazierstoel hier in Sommerfeld, Paraguay. Zo, en Johan, wie willen van jou die geschichte hier? Kost u me vertellen van waar u komt en zo, of waar u Jezus gevonden hebt? Ja, ik kom van Durango, ik zie van de Olimende. En ik heb ook lang mijn Olimende geleefd, ja. Zijn ook mijn jongetje was, zijn ook alcoholeren, ja, alcohol gebruikt. Maar als ik hier 13 jaar, midden 13 jaar weer, dan voel ik met mijn tante. Dan vertelde ze me van Jezus. En mij werd het zo interessant van Jezus te horen, want ik geloofde helemaal niet dat Jezus komt, ja. Dan vertelde ze me van Jezus en dan zei ze te mij, want ik wil, ik kan Jezus ook al mijn zorgen even geven. En hij wilde ook aannemen. Dan bid ik tegen Jezus en gaf hij mijn zorgen even en dan, dat we nog morgens en die dag, dan had ik moed, ik kon rennen, want ik wat doen, zal ik kan springen. Zodat ik nergens kan. Voor mij weer dat een grote vrede, ja. Zie. En dan, zo du had Jezus gevangen en die leven had voetje aan dat. Wat ging dat dan in de jugend weer? Dan kan ik veel verstaan, ja, wat een jugend weer, ja. En van toen weer ging dat zeer schön. Gingst u weer op een gas en dronk alcohol, of hoe weer dat wat? Nou, ik ging van toen weer had ik voor met alcohol. Toen had ik dat aan, dat alcohol, dat weer niet nodig. Zonder de Bijbel, dat weer nodig. Zie, en een andere zaak is wel, en wanneer u beden deed, nu God komen deed, wat hast u, ik heb het beste, u had eenmaal wat gezien, niet zo? Zie, ja, ik bid God, maar eenmaal hij zal me wijzen wat hij van mij wil, of wat ik doen zal. Dan weer ook met zo'n plantalia voor mij, ja. En dan wijst hij me nog krijgen wat mijn arbeid moet zijn en wanneer jong ik moet zijn. Zie, en beste u nog aangekomen? Ja, dat jeden paar jaar, ik weet niet krijg hoe lang. Maar nu zeg ik dat wat nu een jaar worden wat ik toe ben zijn en dat dit komt goed. Zie, en vertel ons van de ganze geschichte, hoe komt dat u doorheen komen deed? Hoe komt dat met die familie en alles? Ja, dat ik eerste tijd wat Jezus had, dan wil mijn vriend verzorgen me te scheiden, ja, maar even. Maar God bewaart me. Hij deed zijn hand te gaan, hij kan me weer scheiden. Wat passiert met de chasse? Ja, dat wie dus wanneer je een meter voor mij weer, dan voerde de ganz anders in samen voor allemaal te zien. Wauw, kinder. En wat wil je dan weer? Ja, dus word ik aan wat hij binnen weer had. Dan dank ik God aan weer. Voor mij weer dat zijn een privilegie, ja. Dat weer zeer schijn. En wat merkt dan dat die scheiden willen? Nou, wat zeg wat Jezus ooit noemt, ik deed onder het leven vieren zei. Ik gebruik niet meer alcohol, zonder ik deed de Bijbel, ik verzorg onder het leven te vieren. En hoe kom je dan dat je toen nog aankomt wat je damals gezien had in je bed? Ja, mijn papa kwam in de eng, hij had niet meer arbeid, hij had schuld. En mijn konja, de arbeid hier dan op compagnie, waar is daar een appartement ook al zo. En zette mijn konja, wanneer hij op een arbeid was, dan zal hij aviseren. Dat we voeren dan de week rond en zondag voeren we dan hier gaan checken. Aviseren, we hadden geen arbeid. Voeren hier checken en dan zei de patroon dat hij durft niet spelen. Tranquilo, hij kan het goed begraven. Dan bid ik God, hij zal er ook mee, want het zien waren wie we gaan zullen, ja. En bid ik God en dan dinsdag wordt mijn pa zich einig, we worden voren. Dan vond hij den Wirt den Schaaf. En dan zin und. Dan bid ik nog eenmaal het versje. Dan zin und, dan worden we weer op dat we, dan die uploaden en dan trok we hier gaan.
Heel lindo. So, du hast hier eine Arbeit stehen und alles? Ja, ik arbeid hier, heb je meerdere arbeidssteden gehad. Maar nu krijg ik arbeid bij no alcohol. En So, und du sagst, du hast das auch verstanden, oder hast du in der Jugend gesehen und so, wo kommst du bei der Kirche, wo du nu krijg bist? ja, ik zag dat dus een tele, ja. En ik wist aber nicht, wo das wäre. Ich wusste nur schon dort, aber ich sagte Gott, wenn das Team warm wird, dann kann mir da hinleiten. Ich wusste nicht, wo das wäre. Ich kaufte dann seine hängen. Ich kann mir da hinleiten, dann ich will rausfahren. Und wie lange dauert das, bis du ankommst? Und dort wird dann 2 Jahre. Und wo krijg passiert das, dass du ankommst? Ich arbeite hier dann, krieg verdienen ein paar, so. Dann kommen die Zaster. Dan boerde me aan, ik kom naar de check voor je. Sí. Dan voelt man naar de en zeg dan, ik bij de check weer dan, toen zag ik fresh dat weer de jugend, dat weer de check week zal zijn. Qué lindo. So, und du hast die getroffen, oder nicht so? Ja, toen had ik me toegelopen dat weer 4 jaar met uitkomstjaar. En ik had ook veel geleerd. So, wo wist du, dass die was getroffen hadden? Nadat wir eine Toffers war, ik hield bij de check weer. Dan gaf dat eine Toffers van de check. En dan roepte Jes me. Zei dan, nu is het partie. Sí. Vielleicht einzig Wort an seine, hier im YouTube, der wird im Radio, vielleicht sind seine ans nicht, aber der wird im YouTube an seine, dass du vielleicht ein bisschen klar, dass ihr was bist, als einzige Jungs und die alle, du bist al meest 20 Jahre, nicht so? Ja. Sí. So, wenn Wort ist das? Nou, ik heb diabetes, dus ik 5,5 jaar weer wordt weer een andere diabetes hoor. De eerste tijden weer me dat schwer dat aannemen, ja. Sí. Dat kan ik dat ik zo'n kleiner weer, weet mijn vrienden weer alles groter. Die reden ook veel over mij. Was ik Jezus dan niet aangenomen had, als ik Jezus gestaan, dan wist ik dat God had mij gemerkt, hij had mijn zin evenbeeld gemerkt. Sí, así es. So, nu fällt dir das leichter, das anzunehmen? Ja, nu heb ik geen trouble, want het me zijn dat ik kleiner zijn wordt. Dus ik weet dat ik zijn God zijn evenbeeld gemerkt, ik zijn God zijn kind. Amen, amen. So, und wo hast du geleerd mit der Krankheit, mit der Diabetes umzugehen? Ik zie dan van veel hospital gefahren, veel gedoktert, aber in der Wirklichkeit, als ik Jezus aangenomen had, dan vandaan aan durf ik weinig naar dokter fahren, weinig naar hospital, ja. So, Jesus hat dir sehr geholfen mit das Ganze. Sí. So, und wo ist dein Glaubensleben von dir? Bist du mutig? Ja, ik zie zeer moedig, ik vrij me, ik kon zelfs zijn, ik ben weten opgekomen, ja. En ik heb God eigenlijk gebeten, hij zou me wijzen wat hij van mij wil hebben. En dan zag ik dat hij zoals een drang voor een predigen. Wow. So, wanneer was dat dan? Nou, we hebben plan niks te voor. Met wem toch? Met een soosje van de church. Sehr schön zu hören, wo Gott mit dir geredet hat, dass er dir eine Vision gegeben hat, dass du es gesehen hast und dass du ganz krieg nur Jesus hartje ist, oder nur in Jesus hartje ist. Und wir sind alle am Schluss gekommen. Das ist sehr interessant von deinem Leben zu hören. Wirklich, ich mag mich wirklich bedanken, dass du es angenommen hast, hier zu reden. Aber auch wie den Schluss merken, wo du gerne der Jugend ein mutmerkendes Wort geben? Ja, ik wil me wensen die ook alle kunnen met Jezus zijn. Ik wens je veel moed, veel kracht bieden. En al die wat nog niet Jezus zijn, ik wens je veel aannemen. Ik wens je kunnen aan het leren, want dat is zeer important dat je het zelf ook met omgaan. Vielmal Dankeschön, Johann. Dankeschön für Valentine hier mit zu werken. En met ons topteranen in dit ekranprogram. En dat mag we die ook wensen, lieve toeheren. Dat u kostet, Johann zegt, Jezus zeker met hem, nur am hartje, dat wat immer hij van die wel haben. Oder das Johann zegt, wenn du hem noch nicht angenommen hast, dann dat het schwindersmeilig, wenn es so passt leven, niet zo? Sí, así mismo. Sí. Ik wens die Gottes zijn en bis het nächste Mal. Ciao, ciao. Dankeschön, dass du von der dabei wirst. Wenn du Fragen hast, was mitteilen willst oder ein Zeugnis geben willst, dann schreib uns im WhatsApp noch Meierteken 591
7788 oder schreib uns im Facebook oder ein E-Mail nur ekran@gmail.com.